voor nu is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Ik ben Linda en ik ben 19 jaar. Ik heb eigenlijk mijn katholicisme, mijn geloof, meegekregen vanuit de doopsel. Mijn ouders hebben me het als kleine baby laten dopen. En in de brugklas ontmoette ik een meisje die naar een jongerenkerk ging in Roermond. En daar ben ik toen voor het eerst mee naartoe geweest. En dat sprak me echt onwijs aan. En ik voelde me daar echt geaccepteerd. En dat voelde heel goed. Het eerste moment wat ik had waarbij ik dacht dat ik eigenlijk ook wel op vrouwenconval had ik al heel jong. Toen was ik echt een jaar of 11, 12 en ik las heel vaak boeken van Carrie Slee. En daarin, zij schrijft vaker ook over homoseksualiteit en daarin herkon ik me eigenlijk toen al heel erg. Dat ik op vrouwenval kwam op school vrij snel uit. Ik denk dat het binnen een uurtje wel de hele school door was. Ook van docenten heel positieve reacties gehad. Alleen vanuit de kerk is dat toch veel minder geaccepteerd toen ik uiteindelijk echt een vriendin kreeg. Steunend op de Heilige Schrift, die deze betrekkingen voorstelt als een ernstige ontaarding, heeft de overlevering steeds verklaard dat homoseksuele daden intrinsiek ongeordend zijn. Ze zijn in strijd met de natuurwet. Binnen de catechismus van de katholieke kerk staat heel erg dat iemand wel homoseksuele gevoelens mag hebben, maar dan verder niet in een relatie of op seksueel gebied daar iets mee mag doen. Dus kuisheid staat er heel erg voorop. Ik ben vanaf mijn 12e iedere zondag bij Life Teen te vinden geweest. Dat wil zeggen dat we gewoon met een heleboel andere jongeren tussen gemiddeld de 12 en de 18 gewoon de mis gingen vieren. Zij hebben toen ik uiteindelijk echt mijn vriendin kreeg, eigenlijk heel bot gereageerd. Ik vond het bijna een onmenselijke afwijzing. Zo van, oké, op het moment dat jij echt die vriendin aangaat, daar wat mee wil gaan doen, dan hoef je hier in ieder geval niet meer te komen. Of later bijgesteld van, je mag wel nog naar de mis komen, maar bij het programma zelf ben je niet meer welkom. Je bent een slecht voorbeeld. En binnen die viering mocht ik ook niet het brood, het lichaam van Christus meer ontvangen, want dat zou ook niet waard zijn. Ja, toen me dat op die manier toch even duidelijk werd gemaakt, deed dat wel echt onwijs pijn. Ja, mijn geloof is toen toch wel, heeft toch wel een klap gehad. En dat merkte ik vooral in mijn gebed bijvoorbeeld. Omdat je geweten wordt toch wel zodanig ook een beetje naar die regels gevormd. Dus ik ging heel erg twijfelen aan van, wat is nou mijn eigen gevoel? Welk gevoel komt nou voort uit wat de mensen hebben gezegd, uit de regels dus? En wat komt nou echt van God? Ik heb best wel een aantal keer in mijn gebed wel gevraagd aan God van, maar is het wel goed dat ik zo ben? Of is het niet handiger als u me gewoon een man op mijn pad geeft en bespaart dat me niet een hoop gedoe? Maar daar heb ik tot op de dag van vandaag geen antwoord op. Terwijl hij me naar mijn idee wel bevestigd heeft in mijn idee dat ook liefde tussen vrouw en vrouw of man en man ook gewoon goed is.